You can cut it off where your feet is. Where my feet is. Yes. How about this one? 1 meter? How about the weight? Yes, 1 meter. we zijn hier op zoek naar eikenkrommers die we nodig hebben voor een aantal projecten die we in Nederland hebben. En daar bedoel ik mee dat we houten schepen bouwen. In Harlingen zijn we op dit moment bezig met een schip, dat is de Willem Barents. Waar Willem Barents mee in 1596 naar Nova Zembla gevaren is. Die wordt daar herbouwd. En toevallig in dit stuk hout zit een krommer die we daarvoor kunnen gebruiken. Super. Vroeger hadden ze al ontdekt dat je de natuurlijke kromming van een boom kunt gebruiken om als onderdeel in een spant van een schip. Daardoor is het onderdeel sterk, omdat de draad heel erg meeloopt. En eiken is daar bij uitstek geschikt voor. Wordt wel hard. Misschien kan ik deze voor 50% krijgen. In de periode van november tot en met april ben ik hier toch wel 4, 5 keer te vinden om specifieke stukken hout uit te zoeken. En waarom moet er nooit Denemarken voortkomen? Ja, ik heb de connecties in Denemarken en hier groeit ook het hout met de krommingen die we nodig hebben. In de bos een beetje zwaar vinden we dit net. Nee, ik ben bang van niet. Goedemiddag, wij zijn eigenlijk op zoek naar een topmonteur. Oh, nou ja, hier staat er een hek ja. Ja, want daar bent je in de prijzen van. Wat is er krijg gebeurd? Ja, ik ben trucktechnicus van het jaar geworden. Van DAF Trucks. Dus ja. En hoe wil je dat? Nou ja, het was altijd wel een wedstrijd en die bestuurt het voorrondes en nou ja, en meerdere rondes en dat wil je testen. Theoretisch en in de praktijk. Wat is nou die geheim? Mijn geheim? Nou, geheim heb ik net. Maar ja, gewoon goed je best van. En ja, je goede verstand gebruiken. En ja, echt geheim heb ik net, nee. Dat is een specialiteit? Nou, het elektrisch luidt me al. Dat is al een van de dingen, vind ik mooi. En ja, het luidt me gewoon. I'd fix it. I'd fix it. I'd fix it. I'd fix it if I could. And I'd always win. I'd always win. Jo, had er maar een topcollega bij. Ja, nou, dat is mooi te worg. Ik weet van alles vrij of nog wel hebben. Ben je ook net benauwd dat er dadelijk een beetje arrogant wordt? Nee, want ik ken hem al heel lang en dat zei je er net. Dat valt best mooi. No? Ieder zo goed in zijn werk? Ja, hij is altijd goed in zijn werk. No, het is, die jongen heeft zo wat leerd hier. Ik zie je hebt nog een plastic ring tussen die hem aansluit. Ja, maar zit het dan tussen? Nee, weet dat dan? Ja, zie je er wat tussen dan, hè? Als je dit is dan plastic, je moet daar even omheen. Ja, je hebt nog een stempel tussen. Reense? Ja, Nou, één ding, wat had je eigenlijk doen? een stedentrip. Een weekendje weg naar een Europese hoofdstad, naar Keuze. En moest nog eens niet voor de wereldkampioenschappen?
Dat is de bedoeling al, er zit wat aan te komen.